Ik ben Mark van Roosevelt van zwemvereniging Scheldestroom. En lid van de zwemcommissie en in die hoedanigheid organiseer ik mede de havenwedstrijd. Het is open water, dus we hebben natuurwater, maar het is geen zwembad. Daarom hebben we dus ook te maken met andere veiligheidseisen, andere vergunningen die we nodig hebben. Of vergunningen die we nodig hebben die we in het zwembad niet nodig hebben. We hebben begeleidingsbootjes nodig, we hebben contact met KNRM. Ja, er komen een heleboel extra factoren bij kijken. We hebben hier in de haven van Breskes hebben we te maken met het tij. Het is een getijdenhaven, dus we hebben hoog en laag water. Dus we moeten met ons programma rekening houden dat de lange nummers alleen bij voldoende water gezwommen kunnen worden. Die zwemmen van de ene haven naar de andere haven. En op de kop van de havens is het, moet er voldoende water zijn om die te kunnen nemen, die kop te kunnen nemen. En de havenwedstrijden gaan nu al 79 jaar door. Wat is er bijzonder aan? Het is een echte Zeeuwse wedstrijd. Het is een wedstrijd in getijdenwater. Dat komt heel weinig voor. Meestal wordt er in plassen of in meren of rivieren gezwommen. Het is een puur Zeeuwse wedstrijd. Alleen Zeeuwse zwemmers mogen deelnemen. Dus je moet lid zijn van een Zeeuwse zwemclub. En anders mag je niet deelnemen. Ja. En dan de combinatie dat het altijd samenvalt met visserijfeest. Het brengt een berg gezelligheid en een hoop publiek met zich mee. Als het warm is, dan zwem ik er wel heel graag in de kaai of in de zee. Nou, het is wel heel anders dan binnenzwemmen. Maar het is wel veel leuker dan binnenzwemmen. Is het ook spannender? Ja. Waarom? In de kaai vind ik het spannend. Ik heb gehoord dat je ook stroming hebt. Ja. Heb je al vaker buiten gezwommen? Ja, in de Braakman en in Sluis. Maar hier is het anders. Ja. Je hebt hier getijden, je hebt hier stroming. Maakt dat het extra spannend? Ja. Wat vinden jullie ervan om in de haven te zwemmen? Ik vind het wel spannend, maar ik vind het ook heel leuk om te doen. Ja, het is wel leuk en zo. Ja, Ik ben Shanna en ik zwem in DZK in Vlissingen. En nu zijn we in Breskes. En waarom kom je hier zwemmen? Nou, ik vind het hier leuk en gezellig en ik kan lekker zwemmen hier. Zijn er nog meer van jouw club? Ja. Hoeveel? Geen flauw idee. Maar meer dan 10? Ja. Wie heeft er vorig jaar ook gezwommen? Hoe is dat gegaan? wel goed. Ja, maar goed, spannend. Lekker fris in de zomer. Leuk en fris. Waarom is het leuk om in open water te zwemmen? Nou, het is kouder dan een normaal zwembad en ik hou meer van koud water dan warm water. Dan zwem ik ook beter in een koud water dan in warm. Dan heb je meer energie eigenlijk. Ja, dat sowieso. En heb je vorig jaar ook hier gezwommen? Ja. En wat was het resultaat? Toen was ik eerste. Het jaar daarvoor was ik ook eerste geworden. In welke categorie was je eerste? Mineur 5. Zwemmen jullie mee om te winnen of vind je het gewoon leuk om mee te doen? Leuk om mee te doen. Leuk om mee te doen. Leuk om mee te doen. Om te winnen. Allebei eigenlijk een beetje. Zijn er speciale moeilijkheden als je in open water zwemt? Nou, je hebt geen lijnen van de bodem, dus je moet sowieso wel kijken waar je heen moet gaan. En de keerpunten zijn anders. Normaal zit je tegen de kant af en nu kan je nergens tegen afzetten. En let je dan op de anderen die aan het zwemmen zijn? Nee, niet echt. Ik zwem wel voor mijn eigen, maar als er één voor me ligt dan zie ik dat wel, want ik moet wel omhoog kijken. Dus als er één voor me zit dan ga ik wel een beetje aanzetten dat ik er voorbij ga.
De wedstrijd is afgelopen, hoe is het gegaan? Goed. Ik ben 1 keer eerste geweest op de borstcrawl en 1 keer derde op de school. En bij de school was het met de meisjes van een jaar ouder dan mij. Dus ik was wel heel zenuwachtig, maar het ging wel heel goed. Oké, ben je nog bepaalde problemen tegengekomen? Nee. Dan kom je waarschijnlijk volgend jaar weer? Ja. Oké, nog veel succes. Dankjewel. Hoi Sander, hoe vond je je wedstrijd gaan? Nou, voor mijn doen best wel goed. Maar ik was natuurlijk niet getraind, dus het was een beetje op karakter. Maar ja, het weer was fantastisch. Had je nog een doel vandaag? Ik had een speciaal doel. Ik moest onder de 20 minuten blijven. Ik geloof, als ik dat zo hoor hier en daar, dat dat net gelukt is. Dus daar ben ik heel tevreden mee. Het was maar 1 kilometer, hè? Dus het was zo gebeurd. En ben je nog ergens anders voor aan het trainen? Ja, dit was natuurlijk een voorproefje. Ik ga voor ALS zwemmen in Amsterdam op 9 september. Super vet. Dan ga je 2 kilometer door de grachten van Amsterdam zwemmen. Het doel is natuurlijk zoveel mogelijk geld op te halen voor Stichting ALS. Heb je er al zin in? Ja, eigenlijk wel. Ik hoop natuurlijk dat het weer net zo goed is als nu. Ja, vandaag was het natuurlijk fantastisch. Dus ik hoop dat het in 9 september ook zo mooi weer mag zijn. En ga je volgend jaar weer meedoen hier met de visserijfeesten? Als het aan mij ligt wel. Ik zwom vroeger altijd de schoolslag. Dit keer dacht ik, laten we eens iets anders doen. Maar iedereen die ik gesproken heb was zwaar teleurgesteld dat ik geen schoolslag zwom. Dus ik denk dat ik volgend jaar de schoolslag ga doen. Ik ben Tom Arpelink. En je bent als eerste binnengekomen bij een nieuw onderdeel van de havenwedstrijden. En wat was dat? Dat was het onderdeel de zwemloop, waarbij je eerst 500 meter moest zwemmen. Daarna een snelle wissel moest doen, dus de zwembril af en de sportschoenen aan. En dan 5 kilometer hardlopen. Wat is je sterkste kant bij die twee? Dat is een lastige. Want ik ben wedstrijdzwemmer van origine, dat doe ik al jaren. Maar ik ben ook hardloper waar ik actief mee bezig ben. Nu doe ik hardlopen wel liefst wat langere afstanden. Ben ook in training voor de kustmarathon, lekker ver. Maar ik denk dat in dit veld dat ik het meeste verschil wel heb gemaakt op het lopen vandaag. Omdat er gewoon hele goede zwemmers ook bij zaten.